Zeg, weet Zellen. Ja. Als weerman heb ik soms het idee, dan voel ik me juist een soort waarzegger. Ja, ik ben een keer op de kermis naar de waarzegster geweest. Hè. Dus ik kom aan bij de krom. Ik klop aan. Zegt ze, ja, wie is daar? Ik zeg, loop maar. Dat denk ik toch. Hij was nog een goede raad voor me trouwens. Oh, hè? Als de haan niet kraait voor het avondrood, dan gaat het morgen regenen. Of de haan is dood. Wat is dat nu weer voor een kermiskaal, hè? Laten we dan maar zeggen, kijken, ja. Kermiskaal. Veel plezier. Alweer een winnaar. Wow. Meneer, ik koop een kaartje voor de Super Turbo Titty Twister. Titty Twister. Titty Twister. Wat een ordinaire naam. Hey, Super Turbo Titty Twister, je stuit toch Bungo Junk? Ik heb die tweedehands gekocht, deze dingen. Want dat is de Super Turbo Titty Twister. Super Turbo, wat is het voor een ding eigenlijk? Meneer, is een fantastisch apparaat. Meneer, gaat die horizontaal. Gaat die verticaal. Gaat die diagonaal. Meneer, gaat vaker over de kop dan wasmachine. Koop een kaartje, koop een kaartje. Wat een bonkenherrie van die man, zeg. Poh. Ja, pap, dat wel bij de kermis. Ja, die hele kermis. Wat een kraan. Bah! Ja, pap, we weten het. Toe hebst er niks met. De was toch zelf met, samen met die kinderen. Ja, maar ik wil mijn kleinkinderen ook wel eens zien. Ja. Maar ja, deze petik. Waar je maar toe is gebleven. Oh, klinkt best leuk hier, hoor. Kom zitten, kom op. Voor jongen, zo'n grote dinosaurus, dat zal wel veel puntje kosten. Straks misschien. Nee, jong, kom, we lopen eerst een keer. Nee, kom, we lopen eerst een keer een rondje over de kermis. Kom. Kinderen altijd Ja, ik weet het. Zuurste wel, wat een opdringerig volk, hè. Ja, joh. Rustig, man, rustig. Nee, het deed dat. Pa, mogen het sokkerspin, Ja, please? zeker, kind. Dat heb ik je beloofd, dat heb ik je beloofd. Hoi, hallo. Ja, die Super Turbo Titty Twister die gaat er weer starten. Koop jij maar een kaartje bij mij. Ah, jong. Ik Laat geef je van ook over even mijn nek, certificeren. joh. Oh, dat wil ik wel eens. Ja, is goed. Joep, nu kom even. Nee, Nu heb je nog gedronken. En dan vrouw nog genoeg te eten. Nee. En ik wil los, kom. Ik wil dat niet missen, wat kosten de kaartjes? Is maar 3,50 per rit. Oh, dat valt met. Heb je een truc van 4 euro? Zeker. Even. Alsjeblieft, meneer. Meneer, mag ik u wel zeggen, moet u eerst in de apparaat en dan pas sokkerpinders eten. Anders, Je kunt maar het hebben. ik heb u gewaarschuwd, hè. Oh, totaal. Totaal. En nu? Oh, we gaan nog even een notitie, die Tijn en Marijn. Het is wel goed met dit. Ik ben nou hoest. Doe geest maar in dat ding. Ja, tot... Achter 10 minuten bent u toe. Ja, totaal. Ja, jong. Die eigen laten centrifugeren. Het is gods geklaagd, man. Ja, pap, nu weten we het wel. Nou, Sonny, ik zie hier nog helemaal geen. We zullen nog even moeten wachten op je sokkerspin. Ja, sorry. Komt u maar. Maar zeker, jongen, natuurlijk. Wat kost dat? Tientje 4 euro. En altijd prijs. Nou, die 4 euro. Alsjeblieft. Loop maar eens gewoon. Gang er niet... Ja, gang er niet met even uit, jong, dat ik zo'n grote prijs win, hè. Ik doe mijn best, toch ouwe. Yes. 1, 2, 3 maal. Yes. 4 maal. 5. Oh, daar gaan we. 6 pack. Yes.
7, 8, 9. Oh, de laatste. Ja. Oh. Dat is nou jammer. Volgende keer meer gelukkig, ja. Maar het waren toch altijd prijs? Oh, jongen. Nou, dan kom maar eens kijken. Ik wil zeggen, jongen. Hier, zo'n fijne tijger. Of hier, zo'n heel leuk bergje. Pak ik hier zo'n dus die knalharten. Pak ik die. Ja, die heb ik niet gewonnen. Nou, Sanne, dat is ook dicht gemaakt. Hop. Nou, dan pak ik maar die knalharten. Sanne, doe ik straks ook nog wel een prijs. Dat weet ik beloof. Hier, het munt, ga maar vast bij die mevrouw naar teuken trekken. Ja. Laat mij maar eens. Ik heb een dienst bij de scherpzenders gezet. Ja. Dat was zeker nog met piel en bogen, ja. Gansnotenkuken. Wat kost dat? Voor deze 3 shirt 2 euro. Moet ik gewoon betalen? Ja. Nee, 2 euro. Geef me. Let op. Kijk, joh. Het zit hem in de houding. Hè. De been in spreekstand. De schouwers recht vooruit. Het dominant oog boven het vizier. Dan hoor je me en... Ja, heb ze hem aangespannen. Pap, je moest dat ding laaien. Kom hier, ik doe het tegen 1 keer voor je. Ja, nou doen. Oh, dat was een ketsje. Dat ding dat ketste. Nog een keer, kom maar. Ja. Hey, dat is het gewoon. Weet je, kijk, bij een technisch mankementen is het zaak om de concentratie te houden. Komt wel. Ja. Oh, weer dat waren een losse vlodder. Nee, een blindganger. Het wordt een blindganger. Zeg, Bing, het is een windbuks hier. Op nu. Nog 1 keer. Oh, weer mis. Niet zo goed voor een scherpschutter, joh. Die luipenscheef, wat? Ja, dat kermisvolk, dat betoekt de boel. Het is niet te vertrouwen. Hey, Zweedser. Die zoon had dan eens nu een keer aangeschoten. Met die bugs is niks messie. Pap. Suus te wel. Die weigert me geen eerlijke kans. Rustig nu, pap, doe nou rustig. Ja, niks te rustig. Ja, weet je, ik eis een langere buks. Ja. Nee. Ja, weet je, ik zeg het u, die buks, die is zo krom wie een hoepel, hè. Zeg, Bing, ik stand, ik dacht, jongen, de lommel, ik heb ze zien weer. Zeg, bugs, Kom, papa, loop door, laat hem de kras maken. Sorry. Kom, pap, kom weg. Nou. Rustig. Oh la Wat wordt dat? Hou toe tegen mijn dochter. Had dat stuk tuigen tegen dich. Pap. Hou toe tegen mijn dochter. Nu maak geen problemen. Hey, eens goed. Het is... Hörst je niet wat dat stuk tuig tegen Anne zegt? Het is wel die zuster. Jawel. Ik word net van het erg wat dat tegen me zei. Leuke jong trouwens, hè? Leuke jong. Dat is toch niks voor zo'n meidje, weet ik. Dat is meer zo'n type voor naam om de nek en een roze kauwgombal in de bek. Ja, wat? Zo'n type bedoel ik. Ik heb al inderdaad, zal ik hem eens roepen? Nee, loop maar. Wat moet jij en zo, man? Kom weg, man. Pap, mogen sokkers wensen? Esther, please. Heel allemaal tegelijk. Goed idee, jongen. Kom, doe maar weer doen. Maar de botsauto, zie je dan op een moment. Ga maar fijn botsen, hè, jongens. Hang je op betaald. Tot mij een kwart sokkers, alsjeblieft. Ja. Georgina, maak toe dat meisjes een sokkerspin, ja. Dat is goed, mam. Alsjeblieft. Zorg voor onze papa. Op een of andere manier het tegen alles en iedereen met de kermis te maken heeft. En neem eens wat voor om. Ach ja, daar kunt je ook niks aan doen. Dat kun je wel lekker voor.
Ja, ik vind het ook wel vervelend. Zeg maar, de pap van u, wie heet hij eigenlijk? De schepper. Jacob de schepper. Wieso? Ja, de schepper. Kom, doe eens even met. Ik ga met dat kind spelen, hè. Prima, meid. Nog meer punten? Ja. Oh, alsjeblieft, kom maar spelen. Doei. Ja, Hé, een mooie meisje. Ik heb voor jou een super turbo. Ja. Sorry, hè, maar net, dat wordt toch misschien gaat overdreven. Hè? Oh la la. Maar ik vond het eigenlijk wel heel erg leuk trouwens. Ja, doe het dat nog eens. Oh la la. Oh, geweldig. Moet ik dat ook eens proberen? Goed zie. Oh la la, zo. Oh, wat is er nog allemaal? Woepie. Woepie. Zo. Mooi. Ja? En Rob is gek van prijzen, toch wat? Prijzen, prachtige prijzen. Zo. Wow. Ik hoef niks meer uit te leggen. Ik heb natuurtalent. Oh, dank je. Doe maar wat ik invul. Turbo, ja. Wou dat aan een werkstoei? Maar nee, ik Nee, dat. nog niet, hè. Oh shit, dus toen ga je ze laten waar werken? Ja, jongen, weet hè? Pap, mogen we lekker met z'n gezinnen spelen? Ik heb zo'n veel gevuld dat we hier nog wel dekker zullen zien, ja. Yes! Hé, zuster, ik ga je nog een keer naar kansing. Naar kansing? Ja, ik wil nog één keer zitten voor de grote dinosaurus. Voor de jongen. Dus 10 shirt voor €4. En als ze alles raak ziet, is het dino voor hem. Nou, €4 daarna. Oh, wat denk je dan? Ja. Dat is goed zo. Ja. Kom hier, dan gaan we. Jo, ik doe mijn best, hè. Dan gaan we. Kom op, pap. 1 keer raak, ja. Toe. Oh, Teresa, goed zo. Voor. Oh, 5 treffers, zeg eet snel. 6-pack, yeah. 7 klapper. 1 bal. Oh, 9, nog 1 keer. 10, ja. Prijs. We hebben hem gewoon, jongen. Maar meer geluk is wijsheid, maar we hebben hem. Gelukkig. Ja, die super turbo titty-twister, die gaat weer draaien. Die gaat er vaker over de kop dan Epke Zonderland. Kijk, er is de man van draaien. Ja. En is er van net of niet, de man? Draaien. Ja, maar de man rijdt het sowieso al. Ja. Mocht ik eten. Pap, mogen ik daarbij? Please, doe eens mij ook nog een prijs beloven. Oké, ik denk dat er nog wel veel meer puntje kost. 20 shirt maar. 20 shirt dragen. 20 shirt, 20.000 punten. Kijk, dat lukt me nooit, sorry, echt niet. Kinderen altijd prijs. Ja, maar dit is ook al. Doe eens mij ook gaan beloven. Wat is dat nu weer? Een bloedeigen dochter voor een kermiskraam. Wow. Pap, wat heb ze toch tegen keer om de sluw? Niks. Of alles. Het is gewoon shabbetig, leugenachtig volk. Hey. Oh ja, leugenachtig. Ja, leugenaar. En doe leuk zeker nooit. Nee, ik ben geen leugenaar. Jo. Pap, wat is onze achternaam eigenlijk? De schepper natuurlijk. Wat een raar vraag. Dat is dat wel zeker. Ja, zeker weet ik dat zeker. Zo zeker als tot ik hier sta. Pap, lieg niet. Ik lieg niet. Ook nog niet. Maar, doe als ik dan niks aankallen van dat volk, hè? Dat volk? Dat kermisvolk. Tien volk bedoelt ze. Mijn volk? Wie durft ze? Hé, hoe geeft u erover? Nou, dat zal ik tegen zo leggen. Ja. Zo'n 35 jaar geleden is de broer van mijn pap weggelopen. Ja. En nooit meer teruggekomen. De broer van die pap weggelopen. Precies, mijn oom dus. Spoorloos verdwenen. Hebben we er nooit meer gehad van gehoord. Shaki had er. En mijn pap is nooit uitgescheid met zoeken. Shaki? Of tegenwoordig Jacob? Wat heb ik te maken met een of andere weggelopen rat?
Alles. Hier, ik ben naar Bies met Sylvana aan de woonwagen geweest. Hier is een foto uit die. Ja. Hier nog hier. Kijk, dit is mijn pap, Johnny Schaffer. En dit is zijn weggelopen broer, Shaki Schaffer. Fijn ik eindelijk eens te zien, nong Sjaak. Ik ben Sjaki niet. Dat ben ik niet op die foto. Liek anders verdacht veel op dich, pap. Zeg goed. Je weet veel gelogen. Ik ben Jacob de Schepper. Ja, überleg nu eens, pap, is dat het die naam is gelogen? Man. Jacob de Schepper. Ha, loop mich niet lachen. Sjaki van de Scheffer, zoals ze menen, hè? Zeg goed. Het is waar. Ik ben weggelopen. Vroeger, als ik voor een moeder gevallen ben, heb ik gemeend mijn chauffeur te moeten doen. En daarom moesten we zo genoemd tegen alles wat van de kermis afkomt. Ja, het spijt me. Kent je me vergeven? Hij is beter moeten weten, pap. Ja. Ja. En kijk me goed aan, ik ga weer dadelijk aan het trouwen. Ja. En dan schreven we ons Juliano Lutjes. En alle nutjes. Dat mensen niet. Annemiek, dit is nog even. Alsjeblieft, doei. Zo, Elle. Genoeg van de kermiskallen. Ja, dat is waar. Het wordt langzaam weer eens tijd dat we weer ons werk gaan doen. Ja, want we staan eigenlijk al de hele avond over het werk te cijferen. Maar ja, je hebt nog immer een weerbericht van ons te goed. En dan ook nog wel ons allerlaatste weerbericht. Want het is definitief gebeurd bij Pieter Willem, de directeur van ons. Die hij dus uit de programmering gebonjourd. Yep. Afgelopen is het met ons. Definitief. Misschien is het ook maar goed ook. Want weet je, als ik één ding geleerd heb in mijn carrière als weerman, Ja. dan is het dus aan het weer helemaal niks te willen hebben. Nee, dat is waar. Je moest dat gewoon, ja, pakken wie het komt. Huh? Zo is het maar net.